Vanaf 14 maart mag je weer naar de stembus voor de gemeenteraadsverkiezingen. Maar ja, waar moet je eigenlijk op stemmen in al dat politieke geweld in jouw gemeente? Want er is zoveel keus. En wat is eigenlijk de visie van al die partijen op de komende 4 jaar? Nou, in de Stempotlood Challenge hebben alle politiek vertegenwoordigers van die partijen hun visie voor de komende tijd op het doek getekend of geschilderd. Vandaag is het de beurt aan de gemeente Capelle en dit zijn hun creatieve schilderijen geworden. Mijn naam is Maarten Hagen, lijsttrekker CDA Capelle. Met ons programma Zorg voor elkaar willen we onze mooie gemeente Capelle eigenlijk nog een klein stukje mooier maken. Op het gebied van zorg willen wij dat we letten op de kleintjes. Uiteraard, het geld is belangrijk, maar de menselijke maat daarin, die moet bepalend zijn. Verenigingen, kerken, vrijwilligersorganisaties hebben het moeilijk gehad in deze coronaperiode. We willen deze verenigingen en vrijwilligersorganisaties bijvoorbeeld ondersteunen door een verenigingsmarkt te organiseren. Uiteraard het bouwen. Woningen. Woningen hebben we te weinig, ook in de gemeente Capelle. Wij willen in totaal 360 woningen extra bouwen in de gemeente Capelle, verdeeld over de verschillende dorpen. Wilt u dat ook? Stem 16 maart CDA Capelle. Ik ben Pierre Kruisinga van de ChristenUnie Capelle. Zoals jullie kunnen zien heb ik getracht om in een schilderij te verwoorden wat ChristenUnie Capelle de komende jaren wil. We willen vooral woningen bouwen. We willen vooral ook met heel veel liefde omkijken naar elkaar. Ik heb geprobeerd dat te verwoorden in deze 2 poppetjes die elkaar omhelzen. Ik probeer er snelheid in te brengen door de pijlen op te nemen in mijn schilderij. Voor de rest, we zijn samen, hè? Samen moeten we verder. We hebben een groene omgeving. Ja, we hebben wel eens wolken, maar de zon schijnt altijd. Stem 14, 15 of 16 maart, ChristenUnie Capelle, lijst 6, samen verder. Ik ben Annebeth Everts, lijsttrekker voor de Partij van de Arbeid Capelle. Bij de Partij van de Arbeid telt iedereen mee. Iedereen is een volwaardig lid van onze samenleving. En dat zie je hier, heb ik dat getekend met allerlei mensen bij elkaar. De belangrijkste opgave op dit moment is een betaalbaar huis voor iedereen. Dus ik heb hier een huis getekend. En ook echt van belang is een groene en duurzame leefomgeving, gesymboliseerd door deze bomen. Het wordt steeds warmer en de boom geeft schaduw. De boom is ook een vorm van ontspanning waarmee we ons eigenlijk gezonder voelen. Met andere woorden, dit schilderij symboliseert een betrokken en duurzame samenleving waar we naar elkaar omkijken. Stem PvdA Capelle op 16 maart. Mijn naam is Jordi van Leeuwen, nummer 2 van lijst 2, gemeentebelang Capelle. Gemeentebelang Capelle wil de komende 4 jaar veel aandacht besteden aan de verkeersveiligheid, die op veel plekken nog steeds ondermaats is. Ook willen we graag 150 woningen per jaar bijbouwen voor zowel starters als senioren. We zien dat veel van onze lokale inwoners in de problemen komen door slecht landelijk beleid. Zo zien we de energierekening door het dak gaan en de verduurzaming blijkt voor veel mensen onbetaalbaar. Daar willen wij als gemeentebelang, tegen bezwaar komen tegen de landelijke overheid. Dat bezwaar komt van lokale partijen, niet van de landelijke partijen. Stem daarom lokaal, stem gemeentebelang. Ik ben Jon Herselman van de VVD Capelle. De kracht van onze mooie gemeente Capelle zit in de veelzijdigheid van de voorzieningen. Dat wordt ook gewaardeerd door de inwoners en in alle kernen heeft de VVD zich daar altijd voor sterk gemaakt. Waar wij onze komende periode ook voor sterk gaan maken is voor blijven bouwen in alle kernen van de gemeente Capelle. In de Zuidhoek, Capelle Bieselingen, in de Boomweidelaan in Schoren, maar ook in het keldertje in Wemeldingen is het ons inziens mogelijk om de huizen te bouwen. Sportcentrum gaat dit jaar gebouwd worden. De grootste investering van onze gemeente Capelle sinds jaren. Nou, daar gaan alle inwoners van onze gemeente Capelle de vruchten voor plukken en die gaan we dit jaar openen. Waar de VVD ook altijd zich sterk voor heeft gemaakt is voor het openbaar vervoer. En daarom blijven wij strijden voor de 2 keer per uur stop van de trein in Capelle Bieselingen. En de recreatie in Wemeldingen is ook een topic uiteraard. En daar gaan we ook voor ontwikkeling, met name in de kwaliteit van het strandje en dergelijke in Wemeldingen.
En daarnaast ook de nieuwbouw van de school met de gymzaal in Wemeldingen. Dat zal de komende periode gaan gebeuren. Daar staat de VVD in Capelle voor. Dit was de gemeente Capelle. Hebben ze je kunnen overtuigen met hun visie? Op onze website omroepzeeland.nl kun je ze allemaal nog eens rustig nalezen. Veel succes met kiezen.